Welkom bij Wat Niemand Zag. Mijn naam is Vilma en dit is een plek waar ik mijn verhaal deel. Niet alleen de momenten die zichtbaar waren, niet alleen de resultaten die mensen vandaag zien, maar vooral de weg er naartoe. Ik kom lekker zo achter mijn microfoon zitten en vooral ik ga mediteren en ik ga in mijn hart en kijken van oké, wat ga ik vandaag met de wereld delen? Want iedereen heeft een verhaal. Iedereen heeft een verhaal en zo'n verhaal blijft bewegen. En je ziet dat datgene wat het verhaal met jou doet, of waar het jou naartoe brengt, maakt dat je ineens voor uitdagingen kan gaan staan. En het is afhankelijk van hoe je daarmee om kan gaan of hoe je daarover kan reageren, dat je dan een nieuwe ervaring erbij krijgt of wijze lessen eruit kan halen. En wat niemand ziet, is datgene wat het met jou doet. Want we lopen makkelijk en graag met maskers. Ja hoor, we lopen graag met maskers. We willen niet gekeken worden. We willen alleen geliked, mooi gevonden worden. We willen graag dat mensen om ons heen zijn. Maar we laten ons echte gezicht niet zien. Weet je, het mooiste is als je omringd bent met mensen die op het moment dat je een traantje moet laten, dat je ook een schouder krijgt om lekker op te kunnen janken. Weet je, dat is zo menselijk dat jij gewoon met een ander kan praten over jouw emotie zonder dat je veroordeeld wordt. We vechten zo voor aanzien, voor status. Maar uiteindelijk worden wij allemaal een skelet. Er is geen één persoon met al het geld die ze kunnen hebben, die kan zeggen van ik word geen skelet. En vandaag wil ik je meenemen naar een hoofdstuk uit mijn leven dat voor mij altijd heeft veranderd. Dat is de dag dat ik alles achterliet. Want er waren zoveel dingen die bij mij gaande waren en niemand zag dat. Niemand vroeg ook, ben je zeker? Het was en het leek alsof iedereen blij was dat ik wegging. Ik vertrok naar Nederland met 2 jonge kinderen, Voor de buitenwereld was het misschien een verhuizing, een nieuwe kans, een nieuw begin. Maar wat niemand zag, was wat het werkelijk betekende. Want vertrekken betekent niet alleen dat je een koffer inpakt. Je neemt afscheid van een wereld die je kent. Je laat mensen achter die je dacht, die jouw verhaal kennen. Je laat gewoontes achter. Je laat je herinneringen. Een plek waar je je thuis voelt. En dan stap je een nieuwe werkelijkheid binnen waarin niemand weet wie je bent. Je gaat knokken voor je bestaan. Niemand kent jouw kracht. Niemand kent jouw verleden. Niemand weet hoeveel moed het heeft gekost om die stap te zetten. Ik kwam niet alleen naar Nederland. Ik kwam als moeder. Met 2 jonge kinderen die afhankelijk waren met mijn keuzes. Ik schoot gewoon in de onzekerheid, want ik had niemand hier. Als er iets gebeurt met mij, bij wie zou mijn kinderen blijven? Of wie zou voor mijn kinderen kunnen kijken? En dankzij mijn gebeden, telkens weer, elke dag op mijn knieën, vraag ik, o lieve Heer, laat dat deze keuze die ik heb gemaakt de beste keuze zijn voor mij en voor mijn kinderen.
Want weet je, als moeder kun je niet zomaar opgeven. Je kunt moe zijn, je kunt bang zijn, je kunt twijfelen, je kunt onzeker zijn. Maar er zijn kleine ogen die naar jou kijken. Ogen die vertrouwen dat jij de weg weet. Ook wanneer jij zelf zoekende bent. Want niemand zag waren de momenten waarop ik stil werd. Ook vanuit Curaçao. De manier hoe mensen eigenlijk met mij omgingen. Ze zagen heel veel niet of ze willen dat niet zien. Heb ik de juiste keuze gemaakt? Dat was een vraag dat telkens terugkwam bij mij. Kan ik dit echt dragen? Hoe bouw ik opnieuw een leven hier in zo'n groot land? Maar elke keer kwam ik terug bij één ding. Ik moest doorgaan, ik moest doorgaan, ik moest doorgaan. Stoppen is geen keuze. Aanstaan, opstaan, doorgaan, doorzetten. Niet omdat het makkelijk was, maar omdat mijn verhaal nog niet klaar was. Ik ontdekte dat kracht niet betekent dat je nooit breekt. Kracht betekent dat je jezelf opnieuw verzamelt. Dat je opstaat, dat je doorgaat. Dat je besluit dat jouw verleden niet het einde van jouw verhaal bepaalt. Mijn reis naar Nederland was niet alleen een reis van het ene land naar het andere. Het was een reis naar mezelf. En wat heb ik heel veel ontdekt. En ik geloof dat ik nog steeds delen van mij in mijn reis van toen zelf niet 100% heb doorleefd. Want ik ging door. Ik schoof dingen aan de zijkant, want niks mocht mij ruis veroorzaken. Niks mocht mijn focus aan de kant zetten. Vandaag weet ik. Veel mensen zien de glimlach, ze zien de kracht. Zoals ik nu ook heel veel mensen zie dat ze lachen. Dat ze een bepaald beeld op social media verkopen. Maar in hun hart, veel van deze mensen in hun hart, zijn ze aan het lijden en lijden met lange ei. Ik kijk vaker terug naar mijn koffers die ik toen hier naar Nederland mee had meegenomen. Het waren goede koffers. Ik ga geen reclame maken voor die koffers, maar het waren goede koffers. Die heb ik nog steeds. En stop ik vandaag met koffer. In mijn volgende podcast ga ik de koffer uitpakken. Zowel de koffer die ik niet heb meegenomen, die ik achterliet, met heel veel informatie, kennis, wijsheid, dingen van mij die ik daarachter heb achtergelaten. Wat niemand zag. Wat niemand zag. En omdat ieder mens een verhaal draagt dat niet zichtbaar is, iedereen heeft hoofdstukken die niemand kent. Maar soms is juist datgene wat niemand zag, wat jou heeft gevormd. En zolang ik leef, stopt mijn verhaal niet. Ik blijf leren, ik blijf groeien, ik blijf bewegen, want alleen de dood stopt. Welkom bij wat niemand zag.